Like challenge. Like sneller. Dan dat het Huggy Wuggy wiel. Stop met draaien. Wow. Wat wordt het? Wat wordt het? Oh, leuk hoor. Yo guys, Job hier. Onderweg vanuit Antwerpen naar Amsterdam. Vandaag gaat het Mystery Wheel bepalen naar welk land ik en Jeyoon zullen vertrekken. We blijven er niet wonen, nee. We zullen daar tijdelijk blijven om, ja, eigenlijk gewoon het Mystery Wheel te voldoen. Ik heb hier mijn koffer al klaar. Ik heb Soraya niet meegenomen. Hoezo? Waarom gaan we naar Amsterdam? Omdat we daar namelijk alle overstapmogelijkheden hebben naar de landen die op het Mystery Wheel staan. Parijs onder andere is een land wat erop staat. Ik ben benieuwd. Parijs lijkt me wel gezellig. Dan duw ik je van de Eiffeltoren af. Samen een stokbroodje eten? Nou. Een baguette. Baguette. Waarom laten we ons leven bepalen door een wheel, Jeyoon? Kunnen we niet gewoon... Goedemorgen. Oh, ik dacht dat u de politie was. Sorry, we hebben niks in de tafel. 3, 2, 1. Wat? Jeyoon? Ja. Hou jij nog steeds van braadworst? We gaan naar Duitsland toe, hè? Berlijn! Nee, we gaan naar... Oberhausen! Düsseldorf. Alright, jongens! Ik ben in... Ja, mijn telefoon heeft dat besloten en ik ben er naartoe gegaan. Jeyoon is al op het Duitse toilet om daar zijn Duitse boodschap te doen. Ja, ik hoef eigenlijk niet te weten of dat een grote Duitse boodschap is of een kleine. Maar goed, ik ben er. Lampie aan. Zoals jullie kunnen zien, het oogt allemaal prima. Twee mooie bedden, eentje voor mij en eentje voor mij. Ja, Jeyoon die mag op de grond slapen. Nee, geintje jongen. Ik hoop dat het toilet nog bruikbaar is wanneer Jeyoon er vanaf komt. Soms weet ik echt niet wat ik doe. Zou Jeyoon nog steeds op het toilet zitten? Ja, Duits. Oké, onthoud het. Duits toilet, Duitse boodschap. Duits. Alright jongens, de bedoeling is dus dat we hier in Düsseldorf zoveel mogelijk zien van de Duitse cultuur. Om mee te beginnen willen kijken wat voor lekkere drankjes, lekkere voedselwaren, lekkere gezichtsuitdrukkingen ze hier in Duitsland allemaal wel niet hebben. En daarbij ben ik heel erg benieuwd hoe het hier allemaal uitziet. Is de decoratie anders? Zijn de huizen anders? Ben ik anders? Ben ik anders? Let's go! Om mee te beginnen ziet dit er al heel erg anders uit dan de faciliteiten in Nederland. Dit hier is namelijk een plek waar je drankjes kunt halen. Jongens en meisjes, de wolf met de schaapjes. Het sprookje, zijn het schaapjes of geitjes? Wow, dat is een goede vraag. Dat is overduidelijk sneeuwwitje. Dat is wel oud geworden. Hier achter mij hebben ze een typisch toeristisch kraampje waar je allemaal van dat soort Duitse koeken en chocolade dergelijke kunt halen. Ik ben benieuwd. Ik weet het niet. Het is eigenlijk iets heel gezonds wat je heel ongezond maakt. Goedendag, hallo. Jongens en meisjes, dit is waar het om gaat. Een lekkere appel. Luister, er zit zo'n laag chocolade omheen. En ik heb er 3 euro voor betaald. Nou, bon appétit. Ja, hij vindt het wel lekker. Het is heel apart om die lekkere chocolade te proeven. En dan in één keer, geintje, ik ben gezond. Ik hou er niet zo van, deze verrassingsaanvallen in mijn mond. Maar al met al, heel eerlijk mag zijn. Ja, doe mij maar gewoon een appel of chocolade, maar liever niet bij elkaar. Job, ik denk dat je te oud bent hiervoor. De rijende autootjes, dat is fantastisch. Mag ik erin? Ik denk dat je echt te oud bent hiervoor, Job. Zul ik het gewoon vragen? Weet je wat, ga maar. Ik mocht er niet in, ik was te oud. Jeyoon, besef dat je bij deze Duitse McDonald's freaking prijzen kunt winnen. Die gaan tot aan een freaking auto. PlayStation! Jeyoon, een auto en een PlayStation is nogal een groot verschil. Ja. Job, wat ben je aan het doen, man? Kerstballen zijn gevangen genomen. Ik moet ze helpen ontsnappen. Job, dat is decoratie. Wat? Dat is decoratie. Ik snap dat iedereen van kerst houdt. Kerst is leuk. Maar op deze plek in Duitsland hebben ze kerstbomen om iedere 3 meter. Let op. Rudolf, de slee van Rudolf. Het allervetste aan het buitenland, en in dit geval Duitsland, is dat ze er winkels hebben die je in België en Nederland niet vindt. Zoals bijvoorbeeld dit hier. Oh my gosh, jongens. Freddy de Beer op nog geen 2 meter afstand van 5 Nights at Freddy's. Oh, hij is zo zacht totdat hij mijn hand eraf bijt, dus ik ga snel naar achter. Heb jij ooit gehoord van het swagwonder? Het swagwonder? Ja, het swagwonder. Waar heb je het over? De grootste kerstboom ooit. Dit is de 5e grootste kerstboom ooit. Dat is waar. Ze hebben hier overal mega kerstbomen staan. Job. Eruit. Kom op.
Oh, hier zou ik er wel 50 van op kunnen. Jom, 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 jom. We zijn aangekomen bij een Duitse winkel die volledig gespecialiseerd is in ballonnen. Ik wil dit sowieso checken. Oké, jongens, ik heb iets super geniaals gevonden in deze winkel. Ik moet snel zijn, want Jim staat aan de overkant. Het gaat om, ik wil het eigenlijk niet zeggen, deze spray schijnt de ernstige geur te hebben van een poepje. 7 euro, maar goed, we gaan ervoor. Jim, ik wil niet stoken, maar hij lacht je wel een beetje uit. Hij zegt dat je oorbel stom is. Wat zeg je? Hij zegt dat je oorbel stom is. Kijk hoe bizar dit is, jongens. Lijkt op een normaal schilderij. Maar als ik naar rechts ga, let op. Let op. Oh my gosh. Dat is nog eens eng. Of niet soms? Sorry, puppy. Sorry. Een lekker flesje champagne. Of nou ja, was het maar zo. Het is een ballon. Of tenminste... Oh my gosh. Voor 29 euro heb je een levensgrote Pikachu. Hashtag life goals. Is het niet een beetje zielig dat dat mijn life goals zijn? I don't know. By the way, jongens. Ook hier in Düsseldorf hebben ze natuurlijk een McDonald's. En ik ben benieuwd hoeveel dat menu verschilt met het menu in België. En wordt het andere land ook weer met kaas en zo? Nederland. Nederland. Ik ben benieuwd. Like als jullie dat willen zien. Het waait ongelooflijk hard. Je moet eens even wat te drinken halen. En ik... heb de poepspray in mijn hand. Job, de wat? Is het niet een beetje raar dat ik een video maak waarin ik poepspray uittest? Een beetje. Oké, jongens, moment van de waarheid. Maar hoe werkt het? Oh! Jongens, er komt letterlijk iets bruins uit. Jeroen is er weer. Jawel! Oh, ik heb een heel klein beetje naast je geschoten. Ik zal het opruimen, jongens. Jongens, ik heb een klein ongelukje gehad op het toilet, jongens. Maar hey, voor de rest gaat het wel. High five, bro. Ah, ik moet even mijn handen wassen. Santa Claus. Santa Claus, can I get a high five? Yes! Woe! Oh, Weihnachten, een Merry Christmas! En een Merry Christmas! Oh yeah, kijk hoe mooi. Doe eens mee, Stef. Als ik hier nu naar beneden zou springen, heb ik ijs voor de rest van mijn leven. Ik denk dat we het verkeerde winkelcentrum te pakken hebben. Er worden hier namelijk schoenen verkocht van over de 3000 euro. En daar houdt het niet bij, joh. Het gaat door naar shirts, zelfs naar sokken van 90 euro die ik daar net heb gezien. Ik durf de winkel niet eens in, want je wordt al beoordeeld voordat je ergens naar kijkt. Het is echt bizar. Dit is waarschijnlijk de enige plek waar we wel wat kunnen betalen. En het is een supermarkt. We zijn in de supermarkt. En we zoeken Duits voedsel. Het is misschien niet per se Duits voedsel. Maar deze enge soort van Shrek donut. Met deze soort van Randall. Dat is een slechterik uit Monsters & Co. Donuts zien er super vet uit. Ik moet ze proeven. Oh, hey. Leuk dat je er ook bent. Speciale donuts. Om te proeven. Super spontaan. Meneer, ik wil die donuts hebben. Jongens, kijk hoe groot de zakken chips hier zijn. Hallo? Oh, sorry. Ja, nee, tuurlijk. Verkeerd verbonden. Nee, tuurlijk. Sorry. Ja, nee, dat was niet de bedoeling. Ik wou niet iemand lastigvallen via de telefoon. Spijt. Ze hebben hier echt de meest vreemde chocolade en snoep ooit. Van kerstemojis tot aan losse emojis die een kusje uitdelen. Aan chocoladeberen met een kettingje. En nog veel meer. Als Jeroen dit zag, dan zou hij volslagen verliefd zijn... Meneer, kunt u misschien niet lekken op de vleeswaren? Huh? Oh. Niet lekken op de vleeswaren. Oké, jongens, we sluiten deze video af met donuts. Dit zijn donuts die ik nooit eerder in Nederland heb gezien. We beginnen met nummer 1. De Shrek donut met popping Kenny. Ik heb deze nooit eerder gegeten. Dit is dus eigenlijk een soort van eerste keer, mijn eerste keer Shrek donut editie. Bon appétit. Als je mij zou vragen, joh, waar smaakt deze lekkere donut na? Naar de woonplek van Shrek. Oh, excuse me. Geen. Oh. En dan hebben we hier Oreo donutten. Ik heb er heel veel zin in en ik zal hem heel genuanceerd benaderen. Dit is denk ik wel mijn favorietje van vandaag. Oreo donut, ik geef jou een 8. En dan de laatste, de spekjes donut. Leuk feitje trouwens. Ik ben allergisch voor spekjes. Best wel lekker. De spekjes, integendeel, die zijn waarschijnlijk al 2 weken over de datum. Voor de rest prima te doen. Het Duitse donuts. I see you guys. Koekjes van de enige echte Cookie Monster. Cookie Monster was leuk, want als je zijn koekjes at, viel de helft uit zijn mond. Vroeger was dat komisch. Ik moet weten hoe de koekjes van Cookie Monster smaken. En dan sluit ik de video af. Ik beloof het. Zo kan het ook. Ze zijn smerig. Waarom smaken ze niet naar chocolate chip cookies? Waar smaken ze dan naar? Naar droge biscuits. Er komt nu iemand aan. I'm sorry. I surrender. I did not commit a crime. I did not do it. Tjus. Tjus.
Maar weet je wat ik eigenlijk mijn hele leven al een keer wil proeven? De taartjes uit de Teletubbies. Job, die bestaan niet. Wat bedoel je, die bestaan niet? Natuurlijk bestaan ze wel. Nee, helemaal niet.